Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao op de lijst Trump staat. Dat is natuurlijk de lijst die de Amerikaanse president Donald Trump gisteren heeft gepresenteerd. Hij heeft handelstarieven opgelegd of verhoogd wereldwijd. En ook Curaçao, Aruba en Sint Maarten staan op de lijst van de tarieven. De BES-eilanden staan niet op de lijst, waarschijnlijk omdat zij onder de tarieven van de Europese Unie vallen. Maar voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten geldt vanaf nu een tarief van 10% voor export naar de VS en 10% voor wederzijdse Amerikaanse kortingen op tarieven. Het feit dat de landen ook genoemd worden op de lijst betekent waarschijnlijk dat de voordelen die er nu bestaan zullen verdwijnen. Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn lid van de Caribbean Basin Trade Partnership Act. Die werd in 2000 opgericht en geldt tot 2030. En daarmee kunnen Caribische landen, waaronder Curaçao, belastingvrije toegang tot de Amerikaanse markt krijgen voor 6000 verschillende producten. Het gaat om kleding, schoenen, aardolieproducten en dergelijke. Of die voordelen nog blijven bestaan na de invoering van de handelstarieven van Trump, daar zijn grote vragen over. Waarschijnlijk niet, zo zeggen experts. Eis van 15 jaar voor moord. Het was een moord vorig jaar die veel stof deed opwaaien omdat er een lichaam werd aangetroffen bij Watamula. Een lichaam in vuilniszakken, deels verpakt met palmbladeren eronder. Toeristen troffen het lichaam aan en het bleek later van Dekka Arendel te gaan. Een 32-jarige vrouw en moeder van 3 kinderen. Zij was doodgestoken. In de periode daarna werden mensen opgepakt. En nu zijn er eisen gesteld in de rechtbank, onder meer aan de hoofdverdachte. Die had een relatie met het slachtoffer, F. Boekhout. Tegen hem is 15 jaar geëist. En hij zou ook TBS opgelegd moeten krijgen. De twee hadden een relatie en uit de rechtbank kwam naar voren, bij de behandeling van de rechtbank kwam naar voren dat dat een gewelddadige, toxische relatie was. J. Pasqual, die is ook betrokken bij de zaak. Die is vooral betrokken geweest bij het verbergen van het lichaam. Tegen hem is 24 maanden geëist, waarvan 6 maanden voorwaardelijk. En hij zou zich een begeleiding moeten krijgen van de reclassering. Nog een zaak van de rechtbank. Jaima Khan krijgt 11 jaar straf. Dat gaat ook over een moord die vorig jaar is gepleegd. Dat was in september 2024. Toen werd een Jamaicaanse man, Romario Willems, doodgeschoten voor de deur van een toko in Montaña. De dader probeerde daarna samen met zijn vrouw het land te ontvluchten. Toen werd hij op de luchthaven opgepakt en nu heeft hij 11 jaar cel gekregen voor een moord. Hij legde uit dat hij vaak bedreigd werd door het slachtoffer, maar volgens de rechter en de officier van justitie was dat nog geen reden om de man dood te schieten. De dader moet ook 30.000 gulden betalen aan de moeder van het slachtoffer en bijna 8.000 gulden aan een van zijn kinderen. Directie Don Andrés verbolgen. Gisteren op sociale media werden boodschappen geplaatst dat Don Andrés het gehad heeft met de in hun ogen oneerlijke behandeling door CPS. Volgens het bedrijf worden ze al jarenlang slecht behandeld bij het lossen van hun schepen. En Don Andrés is de eigenaar van de schepen Doña Luisa en Doña Mirna. En ze kunnen niet langer het slechte servicebeleid accepteren. Daarom hebben ze besloten om het schip Doña Luisa uit Curaçao terug te trekken en naar Aruba te sturen voor lossing. Dit bedrijf verzocht al jaren de route Curaçao-Santo Domingo en vice versa en importeert fruit, groenten, bouwmaterialen en andere producten. Maar als ze 4 dagen moeten wachten voordat ze gelost worden, kunnen ze hun klanten niet de service geven die ze willen doen. Maar er is heel veel onvrede bij Don Andrés over de behandeling van monopolist CPS. Warroom op Curaçao, daar kregen we gisteren bericht over dat medewerkers van alle 5 politiekorpsen van het Koninkrijk der Nederlanden op Curaçao zijn samengebracht in een pilotproject met de naam Warroom Koninkrijksstrategie. Doel hiervan is om de gezamenlijke aanpak van grensoverschrijdende en ondermijnende criminaliteit te versterken. De
komende 2 weken werken analisten en informatiespecialisten intensief samen aan het in kaart brengen en analyseren van criminele netwerken die actief zijn in meerdere landen van het Koninkrijk. Het is een pilot en de bedoeling is dat dit een nieuwe fase in de samenwerking binnen het Koninkrijk inluidt. Dan heeft een auto tegen een lantaarnpaal aangereden. Dat gebeurde gistermiddag op de Caminda Boi Nicolina. Een vrouwelijke bestuurder werd onwel tijdens het rijden en reed tegen de lantaarnpaal aan. De politie kwam snel en de vrouw moest uit de auto worden gehaald omdat ze bekneld zat. En daarvoor was de brandweer nodig en daarna is de vrouw snel naar het ziekenhuis gebracht. Dan Curaçao North Sea Jazz, die presenteert de namen voor 2025. Dus aan het eind van augustus krijgen we weer een reeks internationale artiesten op Curaçao. Op 28, 29 en 30 augustus kan het publiek genieten van onder meer Kool and the Gang, Neo, Ricky Martin en Snoop Dogg. Maar andere namen die onder meer zijn genoemd, ik moet het even hier erbij halen. De Gypsy Kings die komen ook nog. Gonzalo Rubalcaba en Hamilton de Hollanda. Het wordt een groot succes, tenminste een groot evenement met heel veel grote artiesten. Ook Gilberto Santa Rosa. De kaartverkoop begint vrijdag 4 april. En wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan is de Curaçaose Meteorologische Dienst betrokken geweest bij het opstellen van de namen voor het komende orkaanseizoenen. Dus de namen voor 2025 tot 2030 zijn bekend. De eerste orkaan, als het een orkaan wordt, kan Andrea heten in 2025. De laatste in 2030 Wil. En zoals iedereen kan begrijpen heb ik natuurlijk ook op mijn eigen naam gezocht. Oscar wordt in 2013 een mogelijke orkaan. Verder zijn de namen Beryl, Helene en Milton van de lijst gehaald, omdat ze in 2024 veel schade hebben aangericht. En ja, laten we hopen dat er geen nieuwe namen bekend worden en dat het rustig blijft met de orkanen in het Caribisch gebied. Dan is alles klaar voor het Legends voetbaltournament. Het begint een traditie te worden. Bij Capitol C, naast de luchthaven, wordt in mei, 28 en 29 mei, weer het Legends voetbaltournament gehouden. En verschillende landen spelen dan tegen elkaar. En het zijn oud-voetballers die nog steeds in goede conditie zijn, van onder meer Argentinië, Brazilië, Portugal, Nederland, Curaçao. En de namen die komen zijn niet de minste, om wat te noemen. Er zijn echt een hele reeks namen, maar de Nederlandse topspelers zijn Clarence Seedorf, Pierre van Hooijdonk, Ronald de Boer. Nou, dat zijn niet niks. Vanuit Brazilië komt Rivaldo en dat zal heel veel voetballiefhebbers, waaronder mezelf, veel deugd doen, Adriano. En voor Argentinië hebben ze ook een mooie lijst, Maxi Rodriguez, Ariel Ortega en Sergio Goycochea. Dus dat wordt een mooi succes, de Legends. Dan gaan we nu naar een interview met Monique Hogerwerf van Duo, want deze organisatie gaat
deze maand een servicekantoor voor een jaar openen op Curaçao. Het is een proef en op die manier kunnen oud-studenten en hun ouders terecht met vragen over de studieschuld die ze hebben. En sowieso blijft DUO natuurlijk actief met het geven van informatie van mensen die daar naartoe gaan. We vroegen Monique Hogewerf wat dit nieuwe servicekantoor betekent. We gaan voor een periode van een jaar een proef doen om een heel jaar een servicekantoor op Curaçao te openen. Dus in plaats van dat we 2 keer per jaar Curaçao gaan bezoeken, gaan we dat een jaar lang doen vanaf 14 april. En op deze manier proberen onze dienstverlening nog verder te verbeteren. In deze huidige tijd is een kantoor nog nodig? Kun je niet alles via internet en allemaal websites doen? Klopt, in theorie kan dat inderdaad. En dat gebeurt gelukkig ook wel steeds meer. Hè. We hebben ook een online omgeving, Mijn Duo heet dat. Waar je kunt inloggen met je DigiD en daar ook al je berichten kan zien van Duo. Wat voor bedrag je aan studiefinanciering krijgt, wat je moet terugbetalen per maand. Maar we merken toch dat als we hier op de eilanden zijn, dat mensen het gewoon heel prettig vinden om, net zoals wij nu face-to-face, met elkaar te spreken en hun situatie kunnen uitleggen. En dat werkt gewoon ook heel erg goed. En waar is het servicekantoor? Het servicekantoor komt aan de Hoogstraat 18. Dat is bij Cura Hollanda. En daar zit de Greenhouse, heet dat, de Triangle Office, en daar hebben wij een kantoor in. Ah ja, mooi. En dan kunnen mensen gewoon elke dag naartoe met hun vragen? Ja, vanaf 14 april zijn we dus open, van 8 uur 's ochtends tot 12 uur en dan van 1 tot 5. Ze kunnen langskomen zonder afspraak, maar volgens mij is het vanaf de 22e kun je ook een afspraak online maken, zodat je zeker weet dat je niet lang hoeft te wachten bijvoorbeeld. En vanaf 14 april open, maar dan doen we als eerste activiteit ook voorlichtingsavonden voor de studenten en vooral ook hun ouders, want dat is ook een hele belangrijke. Dat wilde ik vragen. Ik denk dat vader of moeder wel eens meekomt. Zeker, met zo'n bezoek. Ja, de meeste studenten nemen inderdaad 1 of 2 ouders mee naar zo'n voorlichting, maar ook naar het kantoor toe. En dat is ook heel goed, want het is ook heel goed voor ouders om te weten wat er allemaal geregeld moet worden. En wat er allemaal gedaan wordt. En dat gaat zowel voor kinderen of studenten die naar Nederland gaan, als voor mensen die geweest zijn, weer op Curaçao wonen en informatie nodig hebben. Ja, die dus een studieschuld moeten terugbetalen. We merken helaas dat er nog best wel heel veel oud-studenten zijn met betalingsachterstanden ook. En dat heeft allerlei redenen. Maar die proberen we ook zo goed mogelijk te helpen als we hier een kantoor hebben voor een jaar. We hebben al geluiden opgevangen van Duo komt om ons te controleren. Ja, precies. Maar dat is echt niet de bedoeling. Het is juist de bedoeling om zo laagdrempelig mogelijk dat mensen naar ons toe komen. Dus we gaan ze ook niet aansporen of traceren of hoe ik het moet noemen. Maar echt dat ze zelf langs kunnen komen en met een medewerker in alle rust kunnen spreken over de terugbetaling van de studieschuld. En welke mogelijkheden Duo daarvoor biedt. En het is gevestigd in de Greenhouse in Triangle Office in de Hoogstraat 18. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want in Venezuela was er weer een massabetoging van mensen die willen dat hun familieleden en vrienden uit de gevangenis in El Salvador worden gehaald. Die zijn er naartoe gestuurd door Amerika. De president van El Salvador, Bukele, heeft de president van Amerika, Trump, aangeboden hem te helpen met het opslaan, met het vastzetten van criminelen uit Amerika, zo was de deal. Er zijn een groep Venezolanen daar naartoe gestuurd. Maar volgens de mensen die gisteren demonstreerden zitten er heel veel mensen onterecht vast. Mensen die helemaal niet bezig zijn geweest met crimineel geweld, met bendegeweld, waar ze wel van beschuldigd worden. Er zijn zelfs mensen die uit Venezuela zijn gevlucht vanwege dat bendegeweld naar Amerika. Dus tijdens de demonstratie werd geëist dat al die mensen die nu vastzitten in El Salvador vrijgelaten worden en naar Venezuela terug worden gestuurd. Dit is nog zeker niet afgelopen en we blijven het voor u in de gaten houden. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. En we hopen dat u morgen ook weer kijkt. We zijn er dan in ieder geval weer. Tot dan, tot ziens. Dag.